Verdiepe cruisings moeten de N381 zo mooi mogelijk in het landschap passen letten. Een gebiedscommissie boegt hem erover hoe de omjouwing verbeteren worden kan. Ik moeten ze mooi maatregels ten Loets oerlijst komen. Ze hebben een budget van 40 miljoen euro. Het meeste geld gaat nou naar het dorpsentrees. Dat budget dat wij dus door de Nijendijk een Lietser N381 krijgen, die willen we versmellen, die willen we mooi passen de maatje bij de dwarfskern. En dan hebben we het met name over Donkerbroek en Wijwouden. Nou, daar kunnen we denk ik, maar het geld dat daarvoor beschikbaar is, een mooi dwarfsaanzicht maatje. Ik wens van de dwarpen gestalte in een jaar. Tjenstanders vinden de maatregels ten oerlijst en natuurverlies net genoeg. Ik ben wel vaker teleurgesteld geweest, maar dit is weer een van de vele teleurstellingen. Ik kan me hier net in vinden. Ze hielden graag een grote loetswal om het dik heen hoorn. 3 meter hoog. En laat daar nou eens flinke vliegdennen en hulst neerzetten. Hulst met name, zodat het geluid tegenhoudt. En dat is bladhoudend. Anders heb je in de winter kale bomen die houden het geluid niet tegen. Dat is wat wij willen. Daar is jij het protesteert nog van zijn dat wij dat net bij het landschap passen vinden als provincie. En daar staan wij achter. Wij vinden echt de klachten van deze groep. Daar willen we wel goed naar luisteren. En dat houdt in dat wij heel erg hier moeten voor oren vormen om het geluid te beperken. En dat zouden kunnen maar nog wat meer aanplant van bosk langs de dik. Maar een hele maatregel die ik noem is. Dat is dat er geluidserm asfalt op het dik komt. De plannen binnen van Ties die al 6 weken lang in te zien. Tjenstanders overwagen je een gang naar de rechter. Ja, als je niks oorzaak komt, dan ben we toch wel genoodzaakt om tot het allerlaatste terug te gaan. En zodat het er nou heen leidt, geven we die kant toch wel op.